Associatie Pluimveesector Suriname, kort gezegd APSS, presenteert u een beknopte samenvatting. Om u zo een actueel beeld te schetsen van de pluimveesector en haar uitdagingen. Zo weet u tenminste wat u eet en waarom. Steeds meer huishoudens en de horeca kiezen bewust voor lokaal gekweekte kip. Er is veel te vertellen over de pluimveesector. Daarom komen aan het woord consumenten, grootgebruiker en de voorzitter van APSS, de heer Kanhai. Maar eerst nemen wij u mee op reis langs de vele bedrijven die een bijdrage leveren aan het geheel. We beginnen bij een pluimveebedrijf dat zich toelegt op de kweek van legkippen. Het vak kent veel uitdagingen, maar is met goede begeleiding zeker aan te leren. Het is een dankbaar beroep en als je het goed doet, levert deze ondernemingsvorm elke dag op. In zo'n hok lopen er duizenden van deze bruine leghoorns rond. Er is zichtbaar beweegruimte zat. De leefomstandigheden zijn goed, dus ook de productie. Deze dames staken nooit, kennen geen vrije feestdagen of verlof. Ze leveren dagelijks verse eieren aan de gemeenschap. Er is goede toekomst in de pluimveekweek als de regering nu de juiste maatregelen neemt om productie te stimuleren. Bijvoorbeeld beschikbaar stellen van percelen, geschikt voor kwekers, bereikbaar via goede wegen. We nemen een kijkje bij een bedrijf waar eieren worden uitgebroed. In deze ruimte staan enkele grote professionele broedmachines. Achter elk van deze deuren zijn vele duizenden eieren in speciale rekken opgeslagen. In deze broedcel ontwikkelt het embryo zich tot een kuiken. Er wordt gebruik gemaakt van moderne technologie om optimale omstandigheden in de broedcellen te handhaven. Om het ongeboren kuiken die ruimte te geven, worden eieren daarna verplaatst naar de volgende ruimte en in daarvoor bestemde kratten opgeslagen. Het moment breekt aan dat het kuiken op eigen kracht de schaal doorbreekt. Ook hier wordt gebruik gemaakt van moderne technologie om optimale condities te creëren voor de kuikens. Minder sterfte betekent minder verlies en betere bedrijfsresultaten. Voordat deze kuikens de broederij verlaten, krijgen ze elk een prikje toegediend. Dit is nodig om een gezonde groei te stimuleren. De volgende bestemming van onze reis is een slachtkippenkwekerij. Hier groeien de kuikens gedurende een periode van 6 tot 8 weken uit tot slachtrijpe kippen. Ook hier is het terrein overzichtelijk en schoon. Elk voertuig rijdt eerst door een wielbad. Hier zit een desinfecterend middel in. Zo minimaliseren wij de kans op verspreiding van eventuele ziekten. Om een optimale en gezonde groei te stimuleren, investeert men in gezond drinkwater en een efficiënt distributiesysteem. Verder zijn belangrijk optimale ventilatie en koeling voor de kippen in de droge tijd. En een goede waterafvoer die ook voldoet in de regentijd. Krachtige voeding en tijdig toedienen van medicatie bevorderen een gezonde groei van kuiken tot slachtrijpe kip. Slachtrijpe kippen worden hier levend door verschillende kwekers in kratten aangeleverd. Dit bedrijf verwerkt levende kippen tot een panklaar eindproduct, heel of gesneden in delen volgens wensen van de consument. Het bedrijf is gecertificeerd. Het slachtproces geschiet dus conform internationaal geldende normen op het gebied van voedselveiligheid. Niet alleen uit eigen gevoel van verantwoordelijkheid, maar te meer om u als consument meer vertrouwen te geven in het Surinaamse product. En dat is lokaal gekweekte kip. Het is belangrijk dat wij als land een eigen pluimvee-industrie in stand houden. Behalve dat wij als volk gegarandeerd zijn van dagelijks vers vlees, schept eigen productie ook werkgelegenheid. Voeding speelt een voorname rol bij de ontwikkeling van de pluimveesector. Het productieproces geschiedt conform internationaal geldende normen op het gebied van voedselveiligheid, namelijk ISO 22000.
Kwekers moeten ten alle tijde kunnen beschikken over kwalitatief goede voeding voor hun dieren. Verkeerde toepassing, te weinig voeding of voeding van slechte kwaliteit heeft negatieve gevolgen voor de productie van kip. Deze Surinaamse veevoerfabrikant heeft alle baat bij de bloei en groei van onze pluimveesector. Kwekers en zeker zij die lid zijn van APSS worden ondersteund met advies en begeleiding en krijgen korting bij hun aankopen. Wij staan achter het Surinaams product. Kies bewust, koop lokale kweek en eet dagelijks vers vlees. Zoals eerder aangekondigd hebben we in de studio voorzitter van de associatie pluimveesector, de heer Kanhai. Meneer Kanhai, wat zijn de belangrijkste doelen en taken van het bestuur van APSS? De belangrijkste doelen en taken zijn namelijk, als eerst zijn wij er om de belangen van de pluimveehouders te behartigen. En ook een nauwe samenwerking hebben met bedrijven die met de pluimvee te maken hebben, zoals de veevoerfabrieken en de broederij. Verder zijn we er ook om als gesprekpartner te dienen met de in het binnenland, zoals met de overheid, waaronder het ministerie van LVV en het ministerie van Handel en Industrie, en met het buitenlandse organisaties zoals de CPA, dat is de Caribbean Poultry Association, en de IDB en de FAO. Verder zijn we er ook nog om de bedrijven te begeleiden en van informatie te voorzien. Wij hebben ook om de 3 maanden een pluimveekraam en we zijn er ook nog om verschillen die er zijn op het bedrijf tussen, vooral als het slecht gaat bij een koppel, waarbij beschuldigingen worden geuit aan bijvoorbeeld voerfabrieken op de kuitenbroederij. En dan gaan wij als daarin bemiddelen met een bevredigende oplossing, want soms zit het ook fout wat betreft de organisatie binnen de mensen en bedrijven. Wat zijn de grootste belemmeringen voor de ontwikkeling van de pluimveesector op dit moment? De grootste belemmeringen op dit ogenblik zijn namelijk voor de kleine boeren en voor de starters. Zou je praten over grond, kapitaal, know-how ook zo een beetje, maar het is grotendeels grond. Ander punt bij de grote bedrijven is het die uitbreidingsmogelijkheden. Zij willen graag uitbreiden, maar kunnen niet uitbreiden, omdat die markt al verzadigd is. Zij zetten ongeveer 130.000 kuikens. En dat is 40% van de behoefte. Dus het is een kwestie van, nou, als wij zelf voorzienend gaan, is het ongeveer 2,5 maal zoveel dat wij kunnen inzetten per week. Dan praten we ongeveer over 350.000 kuikens die wij per week kunnen inzetten. En daar is er wel duidelijk groei in. Maar het is een kwestie van keuze maken van de overheid, van nou, wat betreft de invoerrechten. Want u moet nagaan dat de CARICOM-landen tussen de 100 en de 200% invoerrechten hebben. En wij zitten nog steeds te sukkelen met 20%. Dus je ziet, dat is killing. Dat is een enorme concurrentie. Dat is een enorme concurrentie. Oké, als al deze belemmeringen worden opgeheven, wat is de mogelijkheid voor ondernemerschap? Wat is de potentie? Als deze dingen worden opgegeven, is het duidelijk, heb ik gezegd, van oké, op dit ogenblik praten wij over 2.500 arbeidsplaatsen binnen de sector. Als ze zelf voorzienend zijn, dan is het een eenvoudig regelsommetje, want dan is het 2,5 maal zoveel kuikens die wij kunnen inzetten. En dan is het zonder meer een behoorlijke groei voor mensen die willen starten en voor de grote bedrijven die willen uitbreiden. Dus arbeidsplaatsen? Arbeidsplaatsen, noem maar op. En dat is zonder meer zal het met meer dan 100% groeien. Waarom zou de consument moeten kiezen voor lokale kweek? Als we naar deze zaken kijken, waarom moeten we kiezen voor lokale kweek? Waar je moet kiezen voor de Surinaamse kweek, dus zonder meer op de eerste plaats. Je praat over een vers product. Je praat verder over een gezonde kip zonder groeihormonen. Je praat over een kip die niet zo vettig is, met smaak en structuur. En verder nog, je helpt daardoor je eigen productie stimuleren. En dan heb je ook hoe dan ook de pluimveehouders ook gestimuleerd. Goed, bedankt voor uw visie. Ja, graag gedaan. Als banketbakker gebruiken we veel eieren voor de productie van onder andere cakes en taarten. Sunice producten vallen goed in de smaak, omdat we gebruik maken van verse eieren. Deze eieren worden dagelijks aangeleverd
door Surinaamse kwekers. De Nuka Cajun smaak komt helemaal tot zijn recht dankzij het gebruik van verse, lokaal gekweekte kip. Surinamers weten wat lekker is, daarom kiest men voor Popeyes. Wij maken gebruik van lokaal gekweekte kip. Onze barbecue valt goed in de smaak dankzij het recept en het gebruik van vers vlees. Ik koop altijd Surinaamse kip, want ik hou van Surinaamse kip. En het is lekker en gezond. Ik vind Surinaamse kip lekkerder en beter, omdat het altijd vers is.